Não é um segredo que um parecimento em falta de comunicação entre o governo de Aruba e Suriname. Essa aqui é a operação de vuelo direto de Insel Air Aruba para Paramaribo. Segundo o chefe do Departamento de Aviação Civil na Suriname, Insel Air Aruba não por direto para falta de algum documento. Essa aqui é um comentário que você escuta unicamente aqui na TV. Insel Air Aruba não por bula direto de aeroporto Reina Beatrix para Zadarei aí na Suriname. Pero, a base de asina llama Open Sky Policy, es aquí lo más cierto posible. Asina, Gerard Brunning, escuta consejero de aviación na Suriname, te explica. Op grond van dat verdrag kan Suriname geen toestemming verlenen om vluchten uit te voeren tussen Aruba en Paramaribo, omdat het verdrag simpelweg daar niet in voorziet. Ja. Dus wij hebben toen voorgesteld, laten we beginnen te praten over een open sky overeenkomst. En de bedoeling was dat wanneer we beginnen met de onderhandeling, dat we dan gelijk alle vluchten toestaan. Alsof dat verdrag al bestaat. Dat is de normale procedure die wij volgen. Maar er is toen een situatie ontstaan waarbij we zeggen, is Curaçao wel bevoegd om zo'n verdrag aan te gaan. Dus ze zijn wel bevoegd om het te onderhandelen, maar zijn ze ook bevoegd om het te tekenen. Dus toen hebben wij gevraagd, geef ons van de Nederlandse regering of van de regering van het Koninkrijk schriftelijk dat dat mag. Omdat dat niet kwam, is begonnen de kwestie Insel Air, Aruba en V. Sale uma petição do governo de Aruba que sempre está abrindo para negociação, pero parece que não aduna ouído na aqui. Brunning está se explica que a procedura está encerrada para dar permisso para operar com vuelo nando em forma direta por de Aruba para o país sur-americano. Het minister van Transport van Aruba heeft op de juiste manier aangegeven dat Insel Air daar invulling aan zal geven. Dit is volgens het verdrag een mededeling en er is een misverstand over. Moet je dat bevestigen en accepteren of is de mededeling het? Ja, dat de Arubaanse regering deelt het mee en dat is het. Dus wij hebben het zo geaccepteerd en op dat moment is Insel Air Aruba NV de maatschappij die voor Aruba vluchten gaat uitvoeren. Paramaribo in ieder geval invulling gaat geven aan dat we tot verdragsmatig zijn overeengekomen. Dus er was voor ons geen vuiltje aan de lucht. Maar de internationale, de wettelijke procedure om te beginnen met de vluchten, is dat Insel Air Aruba een Air Operator Certificate moet geven aan de luchtvaartautoriteiten van Suriname, waaruit blijkt dat zij bevoegd zijn en bevoegd verklaard door de Arubaanse luchtvaartautoriteiten om daadwerkelijk die vluchten uit te voeren. Agora a pergunta cardinal está se o Departamento de Aviação Civil de Merca está reconhecer o certificado para a operação aqui. E com o Departamento Nacional está sentindo que falta certa especificação para por cumprir com o requisito na Cutapidi. Senhor Brunning está explica que o Insel Aruba a entregar EOC sem especificação, pero que ainda não há uma assina chamada Foreign Operation Approval para por operar vuelo direto para Suriname. Er is wel een Air Operator Certificate afgegeven, maar daarin zijn niet de Operation Specifications die zijn goedgekeurd door Aruba opgenomen. Dus daar wachten we eigenlijk op. Ik wil benadrukken dat Suriname, de policy van Suriname, van deze regering, is dat zoveel mogelijk maatschappijen zoveel mogelijk vluchten maken naar zoveel mogelijk plaatsen vanuit Paramaribo. Dus wij zijn de laatste die Insel Air zullen tegenhouden om te vliegen. Weet je, vooral, we hebben een heel goede band met Insel Air, met Aruba. Para Notícia da Noite, Emily Hudson. E città che volano entre Aruba e Suriname está normal
pero com stop chiquito na corção. Está difícil compreender com país só está exigir assim tanto requisito e com tanto inconsistência de regra na diferente ocasião toma nota de conflito de interesse entre o departamento de enquadro de carta com o ministro de transporte Amanda Suriname e assegurar que ele manda contexto para o governo para finalizar o impasse aqui.